En de rest kunt dadelijk hier door de benen onderlopen. Dus dat is zo ook zijn aankomen. Dat mag zo hoog, dat mag zo top. Mogen we nog richting de busstreet? En we hebben niet sturen? Nee. Dan heb ik hier voorin. Tijdrit? Ja. En we mogen niet naar Wij Willy? We waren geen team meer. Willy Riet? Ja. helemaal op. Waarom serieus dat wel? Ik kan nog 2 bij mij gaan achter en... Twee anderen moeten. Ja, ik vind het wel een beetje dan. Jongens, dit is Maakt niet zo. Je hebt dat ding ook gedaan? Ja, dat gaat Weer hier voorop. Voorop? Nee, ik wacht. Wat hem los al. Pierre Bosveld. Los, wij gaan rennen. Alleen, je moet niet tegen die achterskleep, dus ik moest draaien. Ik moest zussen bij mij en dan raak ik hier naartoe gaan zitten. We kunnen de wandelen. En Jos, weeg 3 of moet ik even wachten? Even wachten. Hij staat zo onder nog. En dan moest ze een bocht maken. En die Ja. moesten met zitten hebben, die weuven. Dat hebben we voor moet ik even aanzetten. Oké. Dan moet steek niet te veuren, want dan staan nu in de weg. Ja, maar gewoon bij die balen nog extra. En je moet wel door de weg. Dus wel sneller, je moet hier hebben gewicht. Waar heb je gisteren thuis? Had ik vaste dames. Ja, en ik kom hier toch gaan ze Ja, dan moeten ze Jawel, ja. moeten ze doen. Dat is een race. Daar komen ze! Ja! Oh, doe je! Doe je! Kom op, doe je! Doe je! Doe je! Ja, kom! Die! Adrie, wat doe je? Ze rollen naar achter. Laatst van de groep. Ja, jij moet eigenlijk We helpen. moeten verder doen. Ja, dan moet ze Ja, ik zal Bert duwen. Oh ja. Zal Bert en Henry... Geen op 10! Het gaat op 10 jongens, dat is echt team. Dat is echt team, ja. Dat is goed, hè? Ja, dan kon je alleen van 4 of wat? Ja, ding niet zit, hè? Ja, hier! Ik kom niet op Man. hier. Kom op! Ik moet op de cel letten, ik kan niet opstonden. Die gewoon van de berghaven of niet? Nog een stukje! Nog een klein stukje! Nog een klein stuk! Hier gewoon vooraf! Kom maar! Ik kon niet lopen. Ja. Niet ze komen! Hop. Ben ze al kwijt? Rammen! Oh, de rap neer. Nog een net filmpje. Oh joh! Doe je! Doe je!
Rustig Ingmar. Ja, maar dan heb je een rem erop, dat is degene die de nieuwe ziet. Wat doe je met de rem erop? Oh, die hebben een beetje zoals. De been is gebrand. Ja, draaien! Spring erin! Dren! Oh jongens, moest wel remmen! Zo naar het stuur! Oh, de remmen! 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 Ella! Stoppen! Jongen, ja! Hoor hij gewoon de tier loopt. Haal hem jij naar de kut. Ramkast. Jo, is goed. Spring erin. Tier op jongens, kom. Kom zitten hoor. Doe je! Springen Billy. Go. We hebben hem de kop aan. Even de kop. Mos gaat ramen, dadelijk. Beetje remmen dadelijk. Goed hè. Met stuur aan, toppen. Snel door! Hey, ik ben wel benieuwd als dit niet op dit baantje is. Dit is een beetje zo hoor. Gaat je in. Ja, doe je! Doe je! Ja, nou dan wordt heel twakkeld duwen. Hé Frank, dit was uiteraard moeten ze. Kom maar. Rustig. Hier ging het weer. Hé, de kind zit hier in het sturen hè? Kom maar. Ja, begin maar even vergeten. De gaan voor! Ja, ik zit er weer door. Oh, dit gaat echt mooi. Ik zit er weer. Ja, Als ze dat stuur neer in de hand, ga het auto passeren. Wacht even. ja, maar wel veel leuk. Niet even Frankie zitten. Geef maar gas. Dat heb je goed gedaan. Ja, dat denk ik normaal. Tweede goal van de race.
hier ging het eigenlijk. Ja, ik hier onderaan. Dan staat slingeren de hand niet. Wil je wat sturen dicht? Ja, maar ik wou hier worden, dat kut hier. Ja. Nou, ik hem gaat erop. Zo, die raampkant. Wacht even. Duwen! Duwen! Duwen, Roel. Zoals je doet man, en Frank en wie het dat je doet. Spring! Kom maar! Rustig, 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 rustig. Remmen! Alleen, is er een oor niet op elkaar? Oren wisten dat we gaan. Ja. Ja, inderdaad, ja. Oh. Niks klaar met de oor. Blijven ze, dan komen ze. Kom maar aan. Vullen zijn aan die remmen, die zal wel iets. Dadelijk het even achter die andere keer. Rammen! Rammen! Rammen, hij begon de bogen, man. Rammen, wat begon de bogen? Houd ik vast, hè? Ja, maar kom maar. Wacht even, ze zijn nog niet weg. Ik ga wat YouTube filmpje gezien, trouwens gaat van Ik zou ook niet vliegen, ik denk jongens, wel ziek waren. Dat is een blotskist man. Ja, maar je weghalen. Die vloog. Ja, wij zaten in Brun. Ja, wij zaten in Brun. Toppes. Ja, top. Dat was hier al voor. Ja, dan komen ze. Ja. Geer ging Swan recht. Oh, die goed. Oh, die vindt schink. Kom, dat maakt ze in de aas. Een paar man. Wacht even. Wacht even. Ja. Wat zoek je? Ja, echt. Oké. Oh, die shit. We moeten ze goed Duwen! We moeten ze goed stappen. We moeten veel doen. Nee. De dealup! Oh, die ging er maar aan. Kom op! Ik denk dat dat leuk is. Oh, Van Brand eigenlijk komt. Ja, dat ligt een tijd. Stephanie. Zit ik op het couch? Ja. Ook bij aan deze kant is hij jou weg. Ja, dat is het ook. Maar Geert, daar komen ze. Ja, nee, je moet weer. Wie doe je? Die blijft jongen. Dat kunnen het ramen. Die helpen eigenlijk in 5 meter. Ja, dat is goed voor de vuur, dat is belachelijk. Oh, wat is dit nou? Dat is stuk voor, laten we dat niet aan. Jij de berg af. Zo hè? Ja. Jij gaat maar zitten. Ga maar zitten, het gaat de berg af. Oh, nu is Kyle hier te ja. Oh, geweldig. Ja.
kan. Ik vind dit enger, zus. Kut gek. Ja, nou de. In hier af. Dat je hier echt weer af. Ik wil even een beetje tegen de goppa. Voor instabiliteit. Wat een gekke fijn. Duwen! Zit die king allemaal duwen? Let ze maar duwen. Zit die king? Zo wij. Zo wij. Nee. Drin! Het jij niet meer. Verkeerd hem. Ik wil niet te snel zijn tijd. Zit hij de motor of wat? Ja. Oh, gas. Kom maar, ze komen. Ja, daar komen ze. Oh, fucking hell. Ja, dat is perfect. Kom, verdraai dat ding even. Is er nog wat warmer nog? Ja, ik zit op het minst warme stuk. Dat de regen te liever tot er niet meer houden. Ja, ik moet je zeggen, dat is wat te doen, man. Ja, daarom, nu druppelt het gewoon gaat. Kijk goed, hé! Hé, dat is vet als die hier zit. Ja. Ja, achter de gang. Dat is leuk, ik zit er steeds kort op komen op het schermpje. Ja. Ik zou er ook juist aan dek komen, maar dan moet ik echt te warm aan de plat plaatsen. Dit is nog een leuk. Rammen! Ah, we gaan de boog door. Boog! Even rammen. Rammen. Top. Rammen. Dat is goed, ik zat echt klaar voor deze plaat, denk ik. Vincent, dat is een betere stuurman dan dit. Ah, nee? Oké, dat is heel Oh, nee. Ja, zeker. En ik ga niet, want hier hebben we vol verloren. Hier hebben we vol verloren. Ding is aan. Ik zie het niet. Nee, doe je! Doe je, Edde! De middenste moet eruit, doe je! Ja, maar Igor zit in het midden, die had de hoed moeten stappen. Hoe dadelijk zo, hè? Ja, veel wel snel. Ik weet het niet.
Ik heb veel tijd hier verloren. Hier, hè? Die hebben wel met mij aan hangen. Ja, maar je verloort hier in de bocht. Je verloort het hier zo. Ja, dat is. Susan, dat hebben ze hier ook. Hier vlak voor de boog stink je rookstel. Kom op! Ja, wat is er voor een duw, man? Dadelijk even de ziekenwagen halen. Kom! Volle jas! Hier ging het maar goed. Dat is alleen maar een grap. Ja, pap. Eigenlijk maar een grap. Ja, dat was zo. Ik was de band naar piepen. Oh, kut. Oh, hier komt nog een koel. Ja, misschien gaat het wel beter gedaan. Nee, te langzaam. Komt het, dat ging het best. En? Ja, dat is ook te remmen. Rammen daar! Rammen! Rammen! En daar kan blijven, de bocht komt nu. Rammen! Rammen, rammen, rammen. Komt al helemaal van hier. En de roetubje. Doe je! Hier te helpen. Is je homer, hè? Ja, dit is eigenlijk shit. Als het zo doen. Ja, als dit er Nog gewoon een half uur weg bleef, dat was wel prima. Ja. Zie jullie doen? Ja, wat is er wat? Dat Ja, dat is waar. 140 kilo. Ja, de karra, zonder een en erin. Ja. Dan zit ze op 340 kilo. Even wachten, Ingmar. Kom eens. Als hij helemaal op snelheid zit. Ja, kom maar. Hallo, dan wordt de eerste prijs. Oh, die komt. Ja, die gewoon vast, hè. Hey, ik leun een beetje op tegen, anders keeper ik dadelijk te goed. Genau. In mijn gas. Ja, doe je! Kom tegen de pool! Ja, ik ben tegen de pool op, zo is het dan. Oh, nee, dat ben wel. Hoor eens sorry met te maken. Doe ik even zo gewoon helpen lang dan. Vom. Wat hè? Ja, met andere veel, dan komen ze daar nu. Alles net staan en dan doe ik mijn hamer vol en zo onderweg. Rustig, rustig, rustig. Kijk dat nu. Ja, kijk daar. Heer zit onderheen. Ja.
Ja, inderdaad. Zeker na het gek. Nee, dat blijft kapot kijken. Ja, maar dan hadden ze die remmen nog niet. Nee, maar dan nog, dat is Die waren met mij ooit de buitens aan het remmen. Het ging net zo heel goed toen. Dat zeg ik ja. Komen ze, daar komen ze. Oh, geef maar gas. Oh! Oh! Oh, dat wil niks. Toch ging het maar goed. Weer ging handig snel. Dat ging 40 meter, die komen een paar homo's aan. Charles heeft te veel gerold. Ja. Charles doen we rammen. De rammen aan. Ik heb ze geramd eronder. Nee, ik heb het niet geramd. Ja, dat was net de bedoeling. Oh, het zijn homo's, kijk. Schoenen op. Maar, mietjes. Ik heb het shuttle gezien, ja. Volle stenen, die hebben wij. Ja. Dan zullen we daar weer in op de kop liggen. Ga je maar eens keer. Stop hier, Eva. We rammen niet even, Gans. Kies ramkraar neer. Kies en die dingen weer vast. Niet zo, dat je er Kies ramkraar neer. Kees houdt zich vast. vinger maar raken. Die rammen niet. Oh! Ja, doe je! Doe je! Doe je! Hé, dat je gaat winnen! Ze gaat je winnen, kom! Die rammen echt niet. Die remmen hebben echt niet. Die hebben echt niet geramd. Ja, dan kun je van weer goed stoppen. Want Kies de rem. Ja, dat zie je daar. Draaien! Even wachten. Ja, daar komen ze. Oeh. Voorzichtig. Die remden niet, die zijn door. Komen! Nu! Tienen! Ja! Geef maar gas, geef maar gas.
maar, geef gas hier, doorgaat. Oh! Niemand zitten, niemand zitten. Opa! Verder op speed! Kaas, kaas, kaas! Allemaal! Allemaal! Kom maar even. Kom ze. Geef maar gas. Geef maar gas. Ja. Kom maar, geef me gas. Die gewoon dadelijk nog even kopen. Oh, dat loopt met die met de heup op. Gewoon het ja. Doe maar rustig, doe maar rustig. Ja. Oh, zo dat ik voor. Hier doe ik het raar. Ja, die eind achter die boom staat gaan. We gaan met de panno, je doet het gewoon met z'n naast. Rustig, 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 ze komen, ze komen. Ja, die op, man! Kom op! Pap! Dan doet hij gewoon zakelijk aan. Ja, dat is goed. En dan... Kijk voor Stuur maar in, hè! Stuur in! Kom maar! Zitten. Nadoen. Sturen. Ajo! Kom! Ajo! Ja. Die gaan haken houden. Doe maar flink aan, doe de poort. Had ik vast. Goed zo, duw je! Doe je! Ja! Zomaar even. Nou, daar komen ze al. Heel graag. We moeten aan het filmen. Geef gas. Rechtdoor aan. Rechtdoor. Oh.
achterbaan naar de kroeg. Ja, achteruit zo en dik gaat onder. Strak op. Het vond al weggestoken. Rechtdoor hè! In het begin trok de camera aan intensief. Maar als ik beeld, zo snel ging het. Oh, de lemmer is aan het sturen. Aan het, oh nee, dat is leuk. Je hebt toch een ergens. Ja. Even wachten. Ja, kom maar. Stop maar. Stop maar. Vrouw. Houd ik allemaal goed vast, jongens. We moeten je heel de bocht pakken. Dat gaat haal. Ja, ja, ja. Shit. Dat is grappig, dat is raar. Ah, doek! Die segelen handig, dat ging nooit goed. Oh, Zie je dat? ze komen. Doe jij? Je kunt gewoon doen. Ja. Oh, we moeten dat eigen aanrijden. Komen ze, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Uh-oh. Ja, ze laten zich dus ja slepen, ze zitten vast. Dat is de baan leeg. Die is wel lekker. Ja, en dat hoor ik. Hè? Ja. Ja, dat is lang hoedje hoor. Ja. Dat is nog maar een schoon daar. Ja,